Het is tongersje 6 februari, de dag dat van Nederland de Olympische Spelen uiteenzetting binnen mooi het snowboarden. En het is ook de dag dat uw eigen Doutzen Kroes op een ijs zwanger is. En in Bient zullen we het haar oer oranje koeken. Goeien en welkom bij Bient. Verder in deze uitsturing ik nog omtinken voor 20 jaar regionale televisie. Ja, en waar het avontuur eindigt, ja, dat kun je het zeggen. De dag van de weerriet komt heel dichterbij. Sneun, dan komen de Friese reetrieders voor het eerst in actie op de Olympische Winterspelen in Sochi. Jorrit Bergsma en Sven Kramer die rieden dan de 4 kilometer. En zoals bij alle winterspelen ben er nou ook weer de verhalen over de beïnvloeding van de wedstrijden. Want ze zoeken de Russen dit keer ook wat in petto ha. Zou onduts verslagjouwer ter plaatse Roelof de Vries. Dan ken ik al je verhalen over luchtcirculatie en eventueel misschien verkeerd dweilen, zodat de Russen er wat meer voordeel bij hebben. Wat doe je daarmee met die verhalen en geruchten als coach? Nou, helemaal niks. Ik denk dat ze wiekracht zien in recht krijgen dat ze het nog niet herkennen. Dus laat maar, hè. Ik vind het wel best. Als het op die manier winnen moest, nou dan echt man. Moest even 20 van die gouden plakken voor die man maatjes en jou ze hun. Ja, hier wil er geen graag een gouden plak, maar normaal sprutsen in Rien, denk ik dat we er gewoon om Rien. Ja, ik ben er al compleet naar mee bezig en ik zie het wel. Ja, ik heb wel druk een match, maar ja, dat zie je dan wel. Dus als zij iets vals willen spelen, dan wat ze dat dan. Je hebt eigenlijk heel dan neer te klein. Er is eigenlijk alles is goed. Ja, paard vol. Ja, nee, ik vind het een klacht niet. Nee. Eten is best en nee, we houden je wat drijven nu. Is het dan misschien wel beter dan ooit als het vergeleken is met die Olympische Spelen die mij maakt? Ja, maar het algemeen Olympisch dwarp is meestal wel goed voor elkaar, zeg maar. Maar vooral de leefrond hier is belangrijk grutter. Hoe stond het omschreeuwen, het is? Ja, je ziet een beetje, het is wel een beetje Russisch is. Dus in Astana zie je dit hier zo en Kolomna, dus het is wel een beetje hetzelfde is. Nou, ik heb wel het idee dat het sprint-is is. Dus het is heel grippy, dus kist wel mijn gang de bochten terug. Maar omdat je maar hege snelheden dan komt en dan eigenlijk die wat ingraaft in de bocht, want dat liep met de andere kant vooruit, dan snij je die reden zijn in, daar wist waarschijnlijk wel wurg van op lange afstand. Dus, Wurk-is dus? Nee, het is net wurk-is. Zacht-is? Ja, het is het cracky, het cricket, als ze maar in de bocht zien. En die eerste wel. Hoe? Ja, dat is me wel je het. Zelfmoord komt bij boeren vaker voor als bij oorberoppen. Dat beweert Lissy van Leeuwen, schrijfster van het boek Hanenbalken. En dat leidt nou in de boekwinkel. In dit boek beschrijft ze het taboe dat er leidt op zelfmoord in de agrarische sector. Nederlandse zei ze, wil het net weten. Welkom mevrouw van Leeuwen. Hallo. Wat wil Nederland eigenlijk niet weten? Nou, eigenlijk in de eerste plaats moet ik zeggen, we weten het in heel veel andere landen dat daar vaker voorkomt bij boeren dan bij de gewone bevolking. In Nederland weten we het niet, want het wordt niet bijgehouden. Dus niemand kan er eigenlijk iets over zeggen. Er is geen onderzoek naar gedaan en er zijn geen cijfers Er bekend. zijn geen cijfers bekend en ik doe daar ook geen uitspraken over. Maar toch zegt u, het komt vaker voor in de agrarische sector. Ja, in het buitenland in het algemeen wel. Maar omdat het in Nederland niet geteld is, kan ik daar ook niks over zeggen. Ik heb wel de indruk dat het vaker voorkomt. Want Nederland zou een rare witte plek zijn op de kaart als het niet zo was. Ja, en waarom is het dan zo? Ik bedoel, is het boerenleven wat zo romantisch wordt voorgesteld als bij Boer zoekt vrouw? Zo is het vaak niet. Dat zou een reden kunnen zijn? Dat is natuurlijk een reden. Want het is een heel erg sprookjesbeeld wat je daar te zien krijgt. En dat klopt natuurlijk op geen enkele manier met de realiteit. Maar echt de reden waarom boeren dit vaker doen is ook in het buitenland niet gevonden. Weet u het? Nee, ik weet het ook niet. Ik heb onderzoek gedaan en na afloop kon ik het niet zeggen. Ik heb iets van 13 verschillende theorieën gehoord en verklaringen. En nee, ik zou dat niet weten. Het is wel zo dat verslechterende economische omstandigheden zeker een rol spelen. Ja, want u bent niet alleen schrijver van dit boek Hanenbalken, u bent ook cultureel antropoloog. Ja, u heeft er klopt. onderzoek naar gedaan. Ja. En het is eigenlijk niet Boer zoekt vrouw, maar eerder Boer zoekt touw. Ja, zo was inderdaad een tijdje de werktitel. Ja, we hebben een passage uit uw boek gehaald waarin Josien vertelt over de depressie van haar man Teun. In 1996 gingen dingen verkeerd in het voorjaar. Er was sigorij ingezaaid, maar er kwam niets op. We hebben toen snel gemest, omgeploegd en aardappels gezet. Het was goed afgelopen,
Maar Teun zei, het lijkt wel alsof er iets in mijn hoofd geknapt is. Hij zei ook vaak dat hij niet kon genieten. Hij leefde langs de natuur heen. Hij zag uiteindelijk geen lichtpuntjes meer. Niets. Ook zijn kinderen niet, waar hij vroeger zo blij mee was. Ja, waarom is dit voorbeeld zo treffend? Dit is een treffend voorbeeld omdat het eigenlijk heel goed ging met de boerderij. En de boer zelf toch heel veel piekerde. Hij had weliswaar hulp gezocht, wat ook niet altijd voorkomt. En ondanks de hulp en ondanks goed contact met zijn vrouw, goede gesprekken, het niet meer trok. Hij piekerde ontzettend over zijn bedrijf. Hij kon niet ophouden met het piekeren daarover. Ja. Nou, het gaat nu echt over de agrarische sector, maar geldt het eigenlijk niet voor veel meer beroepsgroepen? Ik kan me voorstellen dat nu ook in de bouwsector is het eigenlijk kommer en kwel. Gebeurt het niet eigenlijk veel breder? Dat weet ik niet. Ik heb daar geen idee over. Ik weet wel hoe het gaat in de agrarische sector bij boeren. Het heel vaak op dezelfde manier gaat. Mensen zo enorm gehecht zijn aan hun land en aan hun bedrijf, dat ze vaak van hun ouders hebben geërfd. Dat het al soms generaties in de familie is. Dat een andere manier van leven ondenkbaar is. En ook het gevoel dat je dat bedrijf moet opgeven. Als het om een gedwongen bedrijfssluiting gaat. Dat het zo met schuldgevoel gepaard gaat. En met een gevoel van mislukken. En dat jij nou net degene moet zijn die de stekker eruit trekt. Dat mensen geen uitweg meer zien. Ook geen ander leven voor zich. Hè? Misschien dat een slager die failliet gaat dat makkelijker kan. Maar een boer die niet anders weet dan dat boerenleven. En dat ook alleen van zijn ouders kent. Maar u ziet ook steeds eenzelfde soort patroon dus? Nou, de verhalen die ik hoor, hè, ik heb het natuurlijk altijd ik hoor die verhalen van anderen. Ja, toch wel heel veel perfectionisme bij de boeren, hè, die uiteindelijk de stap nemen. Nooit tevreden zijn met het eigen werk. Altijd meer willen, groter willen, nooit klaar zijn met het werk. Altijd toch wel bang zijn voor de toekomst, de onzekere toekomst. Hè, of dat nou gaat om de melkprijzen of omdat je een goede prijs voor je aardappels kan krijgen. Altijd blijven piekeren. Ja. We hebben nog een voorbeeld uit uw boek, een fragment. Daarin vertelt Tini over het overlijden van haar broer IJsbrand. Op maandagmorgen is het gebeurd. Vader vond hem in de schuur. Hij was net te laat. Zijn ontbijtspullen stonden er nog. Hij had de KI-staten klaargelegd voor het werk. Hij wist dat vader die ochtend zou komen. Ik heb het uitgeschreeuwd toen ik het hoorde. Ik was op mijn werk, ben direct teruggekeerd. Moeder is nadien nooit meer helemaal dezelfde geworden. Maar toen wij die bewuste ochtend bij vader en moeder aankwamen, zaten ze brood te eten. Ja, na zo'n schokkende gebeurtenis zitten ze dus gewoon brood te eten. Ja, hele sterke mensen die, ja, hoe moet je het zeggen, die het leven nemen voor wat het is. En die ondanks alle ellende en alle tegenspoed doorzitten. En Ja. dat zie je in veel boerenfamilies terug. Ik heb daar groot respect voor, moet ik zeggen. Ja. Want u zegt ook dat de hulpverlening in Nederland eigenlijk tekort schiet. Hè? En u richt zich in uw boek ook met name op de Landelijke Land- en Tuinbouworganisatie, LTO en LTO Noord. Wat is eigenlijk uw kritiek op hen? Nou ja, kritiek. Het is, de hulp aan boeren is gewoon wegbezuinigd uit het pakket diensten wat de boerenorganisaties aanbieden. Het is overigens niet zo bij de ZLTO, die in het zuiden opereert. Ja, boeren moeten gewoon zelf zoeken, geestelijke bijstand of zorg, wanneer zij dat nodig hebben. En dat lukt gewoon niet goed, omdat ze geen goede hulpvraag kunnen formuleren. Vaak gaan ze niet met hun klachten ook naar de huisarts. Nee. En Want daar ligt een taboe op. er ligt een taboe op en het komt van twee kanten. Hè. De GGZ zou iets meer gericht moeten zijn op de problemen die op het platteland spelen. En boeren moeten zelf ook wat meer geneigd zijn om hulp te zoeken en eerder aan de bel te trekken. We hebben verschillende partijen gebeld en een veel gehoorde reactie is eigenlijk van aandacht voor het onderwerp is goed, maar we willen het eigenlijk niet groter maken dan het eigenlijk is. LTO Noord heeft wel een schriftelijke reactie gegeven en zij zeggen, uit naam van Geert Kooistra, de vastzitter van de landbouworganisatie LTO Noord. LTO Noord had wel degelijk omtinken van de meesten om erin, maar in verband met de gevoelens van de meesten werk je het liefst op de achtergrond en boeten beeld. We winnen dus absoluut net voor uw verantwoordelijkheid wij. Wat hij dus eigenlijk zegt, van we nemen wel degelijk onze verantwoordelijkheid, maar we opereren liever op de achtergrond. Ja, maar ik vind dat onbegrijpelijk. Want hoe weten boeren en boerinnen dan dat er iemand is om ze te helpen als ze in de problemen zitten en geestelijke nood? Want als je er dan voor hoort, dan is het te laat. Ja, wat moet er dan wel daadwerkelijk gebeuren? Zo iemand moet heel duidelijk zijn gezicht laten zien en heel duidelijk weten waar die zit en hoe die bereikt kan worden. Want dan heb je er wat aan. Dan kan zo iemand in je regio preventief werken. Dan weten boeren waar ze moeten zijn, desnoods anoniem of door te telefoneren.
En kunnen ze misschien op de weg worden gebracht van verdere hulp. Maar Dus dat is eigenlijk de eerste stap die nu moet gebeuren. Ja, als je in het duister opereert, ja, dan vraag ik me af. Bijvoorbeeld een boerin die piekert over haar man. Hè, het gaat niet goed met haar man. Ze vertrouwt de huisarts niet. Hoe zou iemand... ze wil liever naar een agrarisch iemand om hulp te vragen. Als iemand dan in het donker opereert... Waar moet je dan wezen? Ja, Ja. Ik snap het niet. Nee. Helder, uw punt is gemaakt. Bedankt voor uw komst. En het boek Hanebalken ligt dus gewoon in de boekwinkel. Nogmaals Oké, bedankt. dankjewel. Deze week, 20 juli, begon Omroep Friesland met de uitsturing op televisie. En we gaan jou als jogger vragen wat jou nog eens graag voor omstellen willen. Joert de insturing van Alexander Swiers. In 2002 kreeg hij er een baan als voetbaltrainer in Qatar. Ze weer te zien in het popprogramma Boppenslag. Maar hoe zou het nou gaan met Alexander? Goeie, jou zeggen en je hoort het televisiejournaal van Friesland. Goeie! Wat doe je aan de baan? Ja, welkom bij Boppenslag. Mijn naam is Alexander Swiers. Ik ben 28 jaar. Afkomstig uit Samarwij. En ik wil graag even de clip waarom zien van Omroep Friesland in 2002. We hebben een lietse reportage van mij maken over mijn onkomende avontuur als voetbaltrainer naar Qatar. Oké, laatste keer wissel. Rijdt pas. Nu stiert hij nog op de velden in Friesland. Maar 22 september is het zover. Dan begint voor Alexander Swiers uit Sumar het avontuur in Qatar. Voor mij had het te zien dat ik dan assistent-trainer werd van het nationaal team onder 12 en onder 11. Het nationaal team onder 10 dan krijg ik onder mijn hoed en die mag ik dus 2 keer in de week trainen. En ze willen dus een voetbalschool opstarten. We gingen nooit eens van Qatar, ja, nog helemaal in de Arabische wereld. Nou, eerst, ja, net leuk. Nee, dan je het helemaal net doorheen van de wereld. En in die Arabische wereld. En toen zit die golfoorlog er wat aan te komen. Maar goed, het was een passie. En dan mag je afscheid nemen. En eerst weer 3 weken en toen weer bijna een jaar. Dus dat was wel heel moeilijk. Het is natuurlijk net zo dat zij die onpassen maar om die. Doen was natuurlijk onpassen onder de meesten daar. En dan wist ik hoe ze reageren, wat zij waren, onhechten. En dat is ontzettend belangrijk voor een trainer. Hoe ga je met die meesten om? Wes is nou? Ik zit nu in Kazachstan. En ik ben hier ontslag als jeugdvoetbalconsultant bij FC Kairat in Almaty. Het is wel een soort bepaald virus. Want als je in Nederland zit, dan op een gegeven moment word je een beetje onrustig. Dan denk je van, nou, het is toch wel hartstikke leuk met de buurtlaan, over de meesten, over het land, over de cultuur, over de taal, over het gedrag van de meesten. Het avontuurlijke, dat moet wel een beetje in je bloed zitten. Hij had ik 2 jaar thuis geweest nog een keer. Nou, dan merk je wel dat dit komt net goed met hem. Dan werkte er in de fabriek, omdat er toevallig thuis weer wel werkje moest. Dat weer net leuk. Nee. Ja, en waar het avontuur eindigt, ja, dat kun je niet zeggen. Dat kun je niet zeggen, maar je wil beginnen met iets en als je iets beginnen wil en je wil iets opbouwen, had het 10 nodig. Dus na een jaar zullen we net zo 4 wezen. Dus de bedoeling is toch wel om een periode te belonen. Ik ben jou een hele jaar actief geweest in Qatar. Daarna ben ik 3 heel jaar actief geweest in Saudi-Arabië. En ik zit in Saudi-Arabië en dan wil je niet keer opbellen tegen Johan Cruijff wat je van hem moet werk willen. En dan zit je een keer in Mexico samen met Cruijff en Van Schip. Zit om een tafel en dan ga je door voetbal en hoe jeugdvoetbal. En zo zit je een keer in Kazachstan. Ja, het is eigenlijk al het komt hier al je, hoe komt je al hier? Dus ja, je weet het nooit in de voetbalwereld. En je moet er maar van genieten. Elke dag dat je die mij krijgt. En morgen inbiedt een speciale uitsturing over 20 jaar regionale televisie.
Alle oranje koeken van Friesland had ze op een foto zetten. 5 oranje koeken per dag. En dat wil ze begonnen is als portretfotograaf. De oranje koeken waren een groot succes. En morgen ontvangt ze de Gerrit Bennett-prijs, een beeldje in de keunsprijs, die het 1 keer in de 2 jaar uitreikt wordt door de provincie. En nu zit hier fotograaf Trientje Nauta. Welkom vanzelfs. En uw eigen zaakkundige Steven Kerk. Ik van harte welkom. Waarom van vakantie uit Zuid-Afrika? Maar dat geheel terzijde. Trientje, de beste portretfotograaf. Dat doe je eigenlijk al jaren. Ja. En opeens weet je het. Ik wil oranje koek op een foto zetten. Ja, nou ja, daar Zie je gaat het al even wat een langere tijd doorheen, net op Injes. Oranje koek zit al heel lang in mijn hol. Ik woede al jarenlang steelt op mijn lijstje om denk ik iets met het wan. En toen weer ik in gesprek met Rijke van Ruiten, een vriendin en ik fotografen. Hoe de Friese identiteit heen weet. En toen dacht ik van ja, maar wat is nou die Friese identiteit? Ja, dat is de oranje koek, vind ik daar wel een heel groot onderdeel van. Dat is het Friese gevoel dat je Brood erfgoed hast. Fries ja, brood nou, het is erfgoed. culinair erfgoed. Ja. Steven, een gouden idee? Ja, ik vind het geniaal. Ik vind het echt fantastisch. Er is iets heel Fries, heel iets eenvoudigs. En in die genialiteit, in het simpele zit die genialiteit. Dat eenvoudige, wat heel zo te Friesland zei, want dat is de jeetje best. En het kan oranje koken, is geen jeetje, tenminste voor mij. En het tilt op naar een heel hoog kunstniveau. Dat is fantastisch. Maar dat is net alleen een goede kunst. Het zei wat over identiteit. Het zei wat over verdwijnende middenstand, waar al die baggers verdwijnen. En het zei ik wat over het patroon, over antropologie. Die patronen op oranje koken, dat wil ik er. Nou, komen ze wij? En wat door zijn wij? Dus het is heel erg bijzonder. Ik vind het echt, Maar het zijn een soort van schilderijtjes eigenlijk. Het optilt opstracte kunst. Dus zo stik het naar die oranje koek, want het is juist abstracte kunst. Maar dan mag het wel shen. En dan mag het wel een verrek goed eeg voor hebben. Een verrek goede fotograaf geweest om dat te shen. En dat is al je slagen, Stientje. Ja. Want dat is bij alle bakkers in Friesland, Hest-West. Ja. Om de oranje koeken te fotograferen in die eigen fotostudiootje. En daar hebben we het beelden van. Ja. Dat wie bij daar in de auto, toch? Ja, ik heb in mijn buske heb ik een studio gebouwd. Ja, en zo hebben we de hele provincie teruggedoord. Oké. En eigenlijk, dit lieke een uitstapje te worden, maar het is eigenlijk volle meer worden, volle grutter. Ja, het is inderdaad... Ja, voor mij, ik heel lang waren er maar hele serieuze portretten. En dat doe ik nog steeds wel. Maar de oranje koek heeft mij een soort van verlichting gebracht. Van ja, het is een heel luchtig project. En dat, ik merk dat er zijn heel veel mensen die het begrijpen. Ja, het kan museaal wezen, maar het is ook heel laagdrempelig. En dat vind ik heel mooi om te zien. Ja, maar het is toch meer, want dan krijg je dus de Gerrit Bennett-prijs, die wordt morgen uitreikt. En ik heb het juryrapport. Haar drang tot vernieuwing, de kwaliteit van het werk die overeind blijft bij ieder nieuw concept. Haar ontwikkeling de laatste jaren. Trientje Nauta is een overtuigende winnaar van de Gerrit Bennett-prijs voor de beeldende kunst 2013. Lovende kritieken. Ja, dat is mooi. Dat is mooi, toch? Heel mooi, Wat wist je ervan? Ja, daar ben ik hartstikke blij mee. Dat oren dat op die manier besjuggen. Ja, en staat ding zo direct hoor. Ik vind het absoluut verzinnen. Ja, ik vind het echt geweldig. Helemaal bij de juryrapport is. Dat heb ik net vaak, hè? Nee. Maar dit keer al. Dus het vaak net bij de jury is? Ik ben heel vaak met jury's net in. Ik vind vaak dat de verkeerde prijs krijgen. Maar dit is helemaal te plak. Oké, en de prijs is €4.000, maar misschien wel volle belangrijker, een expositie. Ja. Die is in het Fries Museum. Je hebt morgen echt iepen. Klopt. Ja, maar wij wie interviewen het al eventjes. Ja. Het is, ik denk van ongeveer de laatste zo'n hier. Ja. Van zo'n portret vind ik het belangrijk dat iemand echt lang stilstaat. Dus echt als het ware dat hij een beeld wordt, even voor een moment. Dat je... ik werk hier dan met een analoge camera. Dat duurt ik lang en wat lang belucht. Dus dan moet ik echt letterlijk heel lang stilstaan. Zodat, ja, ik vind als het ware dat alles even bevriest. Dat vind ik heel mooi om dat te zien, want dan kan ik er ook langer naar zien dan een snapshot of een foto die even zo heel snel maken is.
Dit is mijn eindexamenwerk van de Sint-Joost Academie in Breda. En daar heb ik een tijd lang bij gefotografeerd. Ik woonde toen in Rotterdam. Dat is wel heel toevallig, want het blonde famke komt uit Friesland. De oren treien, donkere famkes komen uit Rotterdam. En ik vond het heel interessant hoe zij zich verhouden naar de camera daar. En dat merk ik dat het in Rotterdam volle zelfbewuster wie als in Friesland. Ik vind bijvoorbeeld een liedse kwetsbaarheid wel mooi. Ik zou heel graag een serie maken over mensen die de griep hebben en die dan op een bank of op bed lezen. Wat aan de ene kant nou ja, je voelt je heel belabberd, maar aan de andere kant het is toch het heeft iets huiselijks of iets. En het is helemaal net zo erg. Het heeft wel weer oor. En dat tafereel vind ik heel mooi. Nee, dit wordt vervangen. Er zit vouwen in. Ja, Trientje kiest eigenlijk van oranje koeken weer waarom naar de portretten. Ja, nou eigenlijk de volgorde is om eigenlijk. Maar ja. Maar want even een vraag van een leek. Oranje koeken is eigenlijk volle makkelijker om te fotograferen, toch? Dat is wel vier. Ja, is ook. Nou ja, de eerste wie heel moeilijk natuurlijk. Want daar heb ik echt wel een week aan werk om een perfecte belichting te krijgen. Ook in die bus vooral. Ja, dus het is heel beperkt in zo'n busje. Maar er zitten in totaal maar 4 oranje koeken op een dag. Is het echt op daadwerkelijk op een foto wij zetten? dienen van elke bakker 2. Want ik kon net kiezen tussen crème en slagrimmen. De eeuwige discussie. Ja? Dus ik heb wij dienen 10 op een dag. En ja, dat meer kon net. Want Ik zou altijd voor slagrimmen in trouwens. Ja? Ga je met die of niet? Nou, ik doe wisselend. Wisselend? Ja, elke keer weer een oor. Ja, wat zei Steven, van wereldniveau, de oranje koeken. Hoe zie je de takkomst? Bespiegel eens de takkomst van Trientje. Nou ja, takkomst is wel de koffiegrond, maar zo kan je constateren. Ze hebben nou al monument maken. Ze is jong. Ja, dus ik denk dat we nou een verschrikkelijk soort van Trientje nou te jaren zullen en verwachten kunnen. Maar dan op het trokje maar de portretten of toch weer iets heel oors als die oranje koeken? Ja, dat is een haar, maar ik denk dat je nooit dingen herhaal je matten. Dus je begint net croissantjes te fotograferen, dat zeg ik net wel. Of die portretten zult ik altijd weer blijven, want daar kan je niet groeien. Dan pak je de ziel, net een kiekje, maar pak je de ziel van die die fotografeert. Maar ik denk dat er nog wel heel soort oren dingen binnen van Trientje die het ze vinden zullen. Want dat beroers van ideeën. Ik heb wel heel veel ideeën, ja. Dus binnen net al hier concreet, maar ik heb een hele lange list van dingen die mij fascineren en werken. Neem eens iets mooi. Wat ik heel mooi vind is mensen die krijgen hun voet of jerm uit het gips aan. En werden zo'n heel jermke oorblijft. Oh ja. Dat vind ik heel, dat lijkt het me heel mooi om derde serie uit te maken. Nou, ik ben heel benieuwd. Morgen dus de uitreiking van de Gerrit Benneprijs. Ja. Mooi. Oranje koeken neem ik toch gewoon, toch? Dat is heel hard van. Het komt je als de strot uit, maar goed. Hey, ontzettend hier kan ik nog melden dat we morgen toch weer die speciale uitsturing hebben hoe de beginperiode van Omroep Friesland Televisie. Mijn gasten en mijn filmpjes dat mooi even zelfs net missen. Waar wit, ontom, hoe dan ook nog een hele gezellige dag.